Ja, een hele goede middag. Hier zijn we weer met Lenormand kaarten. En we gaan het filmpje nu hebben over de verborgen kaart. Ja, de verborgen kaart is eigenlijk het optellen van de kaarten. Dat heb ik in eerdere filmpjes al laten zien. Maar ik ga nu een andere legging doen. Een legging die ik sinds kort zelf bedacht heb. Een beetje van dit, een beetje van dat. En waar ik zelf heel erg tevreden over ben. Ik gebruik het sinds 2 dagen eigenlijk pas. Maar ik vind het heel fijn om zo te werken. Niet bij alle leggingen natuurlijk, maar bij de leggingen die ik zo aan jullie ga uitleggen. Daarvan vind ik het zelf heel erg prettig. Dit zijn voorbeeldleggingen. Thema's ga ik behandelen. En dan ga ik de verborgen kaart eruit halen. Ik heb dit nu bij de extra Lenormand kaarten. Dus de Expanded Lenormand werk ik ook tegenwoordig mee. En die doe ik gewoon in mijn dek leggen. Dus het kan zijn dat er ineens een afbeelding komt die je niet kent. Of je werkt al met de Expanded Lenormand. Dat is hartstikke leuk, want dan herken je het. Nou, wat je eerst gaat doen, is alles wassen. Dus zolang de energie van de vorige vraag eruit is. Altijd doen bij elke vraag die je hebt. Altijd eerst even dat je denkt, nou oké, nou is de vraag of de energie er wel uit. Ga je het op intuïtie, ga je het gewoon. Bekijk even voor wie je de vraag wil stellen. Het kan ook gewoon een vraag zijn voor jezelf, waar je graag het antwoord op wil weten. Dan bekijk je even welk thema je wil gaan doen, alvorens je de kaart gaat schudden. Het thema wat ik nu doe is werk. En wat voor vraag heb je daarover? Nou, als voorbeeldlegging doe ik gewoon even dat je op zoek bent naar een nieuw werk. En dat je gaat solliciteren. Dat is spannend. En dat je graag wil weten hoe het afloopt met de sollicitatie. Dus dat is eigenlijk de vraag is, hoe loopt het af met de sollicitatie? En er valt eigenlijk al een kaart uit. Dit is een ruiker. Als er wel eens een kaart uitvalt spontaan, dan kan je er echt ook wel iets mee doen hoor. Dan is het echt belangrijk dat je daar wat mee doet. Ja? Het kan ook wel zijn dat er spontaan meteen echt heel erg sterk een kaart echt zo uitvalt. Dat kan ook, maar nu viel het eigenlijk ook wel uit. Dus dat is dus op zich de 9. Dus die onthoud je even. Nou, je gaat lesloos schudden. Dat je denkt, ja, de energie die zit erin voor de vraag. Want het is natuurlijk belangrijk, je werkt eigenlijk alleen maar met energie. Het kaartleggen is helemaal niet raar of vreemd of eng. Het is gewoon het enige wat je doet. Je werkt met energie. Nou, je kijkt ook even zo, want ik werk ook met de kaarten andersom leggen. Laat ik het meteen maar moeilijk doen. Ja, ik vind het eigenlijk, zal ik heel eerlijk zijn, veel makkelijker als ik andersom de kaarten leg. Ja, dat is voor ieder voor zich. Dus je doet ook even zo. Nou, dan denk je ook op een gegeven moment van, voor mij zit de energie er nou ook wel in, ook voor andersom. Nou, ga ik het weer op intuïtie doen. Ja. Deze ook. Dus de vraag, het thema is werk. Het thema is werk. En de vraag is, word ik aangenomen? Je hebt nog geen sollicitatie gehad, het is echt, word ik aangenomen? Nou, dan ga je dus de kaarten, leg je weer uit, spreid je. Nu het eerste filmpje doe ik het even helemaal uitgebreid. Dadelijk met het tweede filmpje en dan knip ik even, zeg maar hartstikke makkelijk. En dan duurt het niet zo lang. En dan ga ik gewoon echt alleen maar door op die verborgen kaart. Maar dan weet jij hoe je in ieder geval de kaarten moet leggen. Ik trek er dus nu 12. De eerste 3 kaarten die ik trek gaat voor in dit geval de werkgever of degene leidinggevende die jou te woord heeft gestaan en het bedrijf zelf. Nou, je haalt de kaart uit op je intuïtie. Dat is, ik zal het even zo doen, deze kaart. Ja, de kaart kan te maken hebben met bijvoorbeeld tuinen. Ik zeg maar wat, intratuin. Doe maar een gooi. Kan ook met iets anders te maken hebben of met dat het te maken heeft met de uitgaanswereld. Daar staat deze kaart ook voor. Dan ga je dus tweeën
Nou, daar staat eigenlijk ook voor de klavers. Daar staat eigenlijk ook voor, kan ook staan voor bloei en groei. En dan deze. Nou, wat gebeurt er? Je hebt de 20. Dus op zich, nou, het zou het bedrijf zelf kunnen zijn. Bijvoorbeeld Intratuin. Doe maar even een zijstraat. Dan heb je de klaver. En dat is eigenlijk, staat ook vaak voor een tuin, zeg maar, of voor geluk. Hij ligt andersom. Dus in dit geval zou het kunnen zijn dat het, waar je gaat solliciteren, dat het niet gaat werken. Dat is dan weer helaas. En dan kom je eigenlijk op de 22. Het kan ook zijn dat zij jou laten kiezen. Of dat je een keuze hebt in het werk, maar dat je denkt, nou nee, geef mijn postje maar een fikkie. Dit had ik eigenlijk niet bedacht. Ik wil het anders. De weg. Nou, het staat vaak voor dat je eigenlijk een keuze, dat ze jou een keuze laat. De weg, hè, dus als je dus 20 optelt en 2, krijg je 22. Dan krijg je dus de weg. En dat is de verborgen kaart. De kaart zie je niet, want hij zit hier niet bij. Maar als je hem optelt, dan kom je er wel aan. En dat is dus heel belangrijk. En heel fijn om een extra kaart te hebben. Dat doe je ook. Eigenlijk heb je 22. Nou, dan hebben we dus 27, dat is de brief. Dat kan een contract zijn of iets wat ze je mededelen. En hij ligt eigenlijk weer andersom. Dus eigenlijk de dubbel van, nou, ik denk niet dat het wat gaat worden. Goed, 27 tel je op bij 22 is 9, 49. Daar doe je 36. Want je trekt er altijd 36 van af. Als je 49 zeg maar hebt opgeteld, moet je altijd, dat is te veel. Ook met de Expanded Le Normand ga je altijd uit van 36. Dus 49 min 36 is 13. Het kindje. En dat kan te maken hebben met groei. Ja, daar komt dan het kindje uit. Nou ja, omdat de kaarten best wel wat negatieve liggen, zeg maar. Dus zou ik dan denken, het kindje ligt ook andersom. Dus de groei is een stagnatie. Dus de verborgen kaart is 13 in dit geval. Nou, nog even een keertje doornemen. Je hebt 20, dat is de tuin. Ja, dat kan zijn dat je gesolliciteerd hebt bij Intratuin of bij een... kan ook te maken hebben met een uitgaansgebied, café of dat soort dingen. Daar staat hij meestal wel voor. Hij kan ook voor andere dingen staan, maar daar ga ik op een ander filmpje weer op door. De 2 die staat voor de klaver, maar hij ligt andersom. Dus dat is dan, zeg dat het geen geluk is of dat het niet door kan gaan op de een of andere manier. Bij elkaar opgeteld is een keuze. Dus de weg, dus dat is een keuze. Die denk ik dat ze een keuze maakt. Dan heb je de verborgen kaart, is dus 22. En dan tel je dus 27 erbij op. Dan kom je aan 49, dat is hoger dan 36. 36, die trek je er vanaf, is 13, is normaal gesproken groei. Maar nu zou ik denken vanwege deze twee kaarten dat die ook andersom zou liggen. Dus dan is er stagnatie in de groei. Dan kijk je naar de kant van jezelf. Hoe vind jij het eigenlijk om daar te werken of te gaan werken? Dan ga je weer ook op intuïtie, ga je dus eigenlijk de kaart trekken. Eigenlijk is het zo dat het is een verandering, of zou een verandering zijn, maar hij ligt andersom. Dus 3. Het is ook gauw een geldkaart, dus qua geld zal het dan ook niet stromen als je het niet wordt aangenomen. Je vindt het op zich wel heel erg fijn om werk te hebben, maar het is niet echt je zielsopdracht. Of dat je denkt, nou wow, dat is helemaal geweldig. Dus het werk op zich vind je wel tof, alleen daar werken of ander werk wat je wil, dat is misschien niet, echt eigenlijk niet waar je hart ligt, laat ik het zo zeggen, want de kaart ligt andersom. En dit is 40, dat kan eigenlijk vaak betekenen dat je een soort van masker, dat het eigenlijk niet is
iets is wat je zou verwachten dat het was. Dus misschien dat iets wordt je aangeboden dat je, nou ja, eigenlijk heb ik er niet veel aan. 3 en 24. Tel je bij elkaar op om de verborgen kaart te krijgen. Dat is dan 27. En dat kan dus ook weer ja, een contract zijn of iets van dat iets tegen je gezegd wordt of een bericht. Maar in ieder geval, ja, sta je ook niet helemaal te springen om dat te gaan doen. En dan doe je de 40 bij optellen. Dat is 67 min 36. 1 is 3 is 31. Die staat voor de zonne. Ja, dat is vaak wel een hele sterke positieve kaart, de zonne. Alleen ja, in dit geval, ja, dat er 2 andersom liggen, denk ik ook dat die andersom liggen. Dus eigenlijk ja, gaat je, ja, wat ik al zeg, je hart daar niet naar uit. Dus in die zin is nummer 27 is de verborgen kaart en kaart 31 is ook de verborgen kaart in dit geval. Nou, dan ga je nog even kijken naar wat gaat de toekomst brengen. Wat betreft dit, of werk, ja, wat dit werkt. Nou, de werkkaart. Dus dat komt mooi uit. Wens gaat niet in vervulling. Dus het komt helemaal voorlopig. 42 is eigenlijk dat je het kompas, of dat je vaak het roer kwijt bent. Daar kan die vaak voor staan. Of dat je eigenlijk denkt van waar moet ik heen, waar wil ik heen. Dus ik zou zeggen, ja, 14 is een werkkaart. In dit geval, en 41 ja, ligt op zijn kop. Dat doe je dan bij elkaar optellen. Dat is 55. Trek je weer 36 vanaf. 9, 4 en 3 is 1, 19. Bij een groot bedrijf. Vaak staat die voor 19 is de toren. Dus de verborgen kaart is de toren. Nou, dan heb je 19 en daar tel je 42 bij op. Ook weer een verborgen kaart te krijgen. Dus dat is 11 en is 61 min 36 is 5 is 25. Dat is een werkrelatiekaart in dit geval. Nummer 20 de ring, dat is een werkkaart, relatiewerkkaart in dit geval. Dus de relatie, voor deze baan denk ik niet echt dat het iets gaat worden. Ja, de 4 leg ik meestal ook, maar ik heb het nog niet voor werk gelegd, omdat ik dus maar kort met deze legging werk. Dat is eigenlijk als tip, wat kan je nou doen om wel die baan te krijgen? Of een andere baan. Ja, ook heb je intuïtie. Komt hij toch weer tevoorschijn van, nou ja goed, zorg dan toch dat je open staat voor andere banen. En de hond, nou die ligt dus wel andersom. Dus in dit geval raak niet je vertrouwen kwijt. De hond staat namelijk ook voor, oh sorry, hij is niet te zien. Even overnieuw. Nummer 9, viel net. Nou dat is dus eigenlijk, ga gewoon door met werk zoeken. En de hond kan ook staan voor vertrouwen. Raak het vertrouwen niet kwijt. En als laatste is de slang. En de slang, ja, die kan ook staan voor dat je iets anders gaat doen. Dat eigenlijk iets anders op je pad komt. Bijvoorbeeld iets spiritueels. Dat kan ook waar je hart veel meer naar uitgaat. Nou, tel je dan die kaarten bij elkaar op. Dan is het 9 met plus 18 is 27. Komt weer die kaart tevoorschijn. In principe, dit zijn tipkaarten, dus in principe hoef je het niet op te tellen. Want het is gewoon tip, het zijn tipkaarten. Ja, ik weet niet of er dan ook nog iets uitkomt. Nou ja, hier komt 34, dat is een geldkaart, dat zijn de vissen. Dus dat is de verborgen kaart. Dus het zou kunnen betekenen dat je de vermeerdering van geld kan krijgen als je
dit soort dingen blijft doen, dat het dan vanzelf op je pad komt. En dat je misschien ook wel zelfs ergens anders, nou, als je de moed niet verliest, ergens anders wel een contract kan krijgen of werk of in ieder geval zoiets. Dus dat is even de werkkaart. En de verborgen kaarten die eruit komen. En hoe ik dat zelf doe. Dan ga ik de tweede kaartlegging doen. En dan doe ik in mijn achterhoofd van doe maar een vriendschapslegging. Nou, en dan ga ik dus het thema is vriendschap. En de vraag is bijvoorbeeld een vriendin van je weet een vriendin van je in gedachten. En dan ga je dus eigenlijk weer de kaarten. Bekijk even hoe je dat gaat doen weer, zeg maar. Zoals ik het bij filmpje 1 deed. En dan ga ik meteen door op de andere kaarten. Ja, we gaan verder met de vriendinnenlegging. Dat is, nou ja, goed, je hebt alles gedaan. En dan ga je dus kaart leggen zoals je vriendin is. Dus hoe je vriendin tegen jou aankijkt. Dit kan betekenen sterrenbeeld, vriendin zelfs. En anders betekent het dat ze jou de keuze laat. Dat zou het kunnen betekenen. En deze, die kan staan voor jaloezie. Dat kan ook. En deze staat vaak voor dat ze je een warm hart toedraagt. En dan tel je de kaarten bij elkaar op. 22, de weg en 15 de beer. 7, 37, 36, 1. Dat betekent dat je snel een bericht van haar gaat ontvangen. Misschien ga je haar ook snel weer zien. Dat kan ook. Dan hebben we 1 en 31 is 32. Dat is dus de verborgen kaart. Is 32. Dat zijn emoties. Dan kan je even kijken hoe jij laat. Dat weet je eigenlijk al natuurlijk. Maar dan kijk je bijvoorbeeld. Die. Nou, kijk, kan zijn dat je inderdaad elkaar weer gaat zien. Deze is anker, dat je veel vol vertrouwen hebt in de vriendschap. En dit is, meestal een ander, maar in dit 29 is natuurlijk vaak je eigen kaart. Alleen deze 29 is vaak een ander. Maar het kan zijn dat er ook nog een andere vriendin in is die je dan ook gaat zien. Tegelijkertijd. Dat kan ook. Dus het slaat echt op het hier en nu. Maar in ieder geval is het iemand waar je veel contact mee hebt. Dat is 27. En waar je echt op kan bouwen. En echt een anker. Echt dat je denkt, hier heb ik wat aan. Dit is gegrond. Dit is een goede vriendschap. Dan doe je 27 met 35. 12. En je onthouden is 6. En dan min 36. 6, 5 en 3 is 2, is het boek. Nou, dan kan het boek open of dicht zijn. Ik gok nu op een open boek. Omdat dat je elkaar ook geheimen kan vertellen. En ook geheimen van elkaar weet. Dus dat is dan de verborgen kaart is 26. Dan doe je er nog, tel je er nog 29. Deze. Tel je bij 26 de verborgen kaart, tel je op. Dan kom je aan 55. Min 36 is 19. Dat is een toren. En dat kan ook betekenen. Het kan eenzaamheid betekenen. Maar wat het ook kan betekenen, en dat ligt er meestal andersom. Wat het ook kan betekenen dat je een grote steunpilaar hebt als vriendin. Nou, staat ze er mooi op of staat ze er niet mooi op? Dat is eigenlijk hoe gaat de toekomst voor jullie verder. Nou, dat kan zijn.
Geen stress. Oh ja, het kan ook staan voor sporten. Deze staat voor sporten. Of een andere sport. Dus je gaat veel sporten met haar. Het kindje. Ja, dat is stagnatiegroei. Moet ik even kijken wat dat is. Het kindje. En dan ga je nog een kaart trekken. Met een stapel met je linkerhand. Altijd. Dat is deze. Dan heb je 11. Dat is dus eigenlijk het sporten. Het kan zijn dat het wat minder wordt, omdat hij andersom ligt. Misschien even geen tijd om te sporten of wandelen of wat dan ook. Het 13 staat ook vaak voor stagnatie, dus het kan zijn dat er even geen tijd voor is. En dan 7. Dus de verborgen kaart hiervan is 24. Ja, dat maakt het wel weer dat er een connectie is. Dus het zit wel goed, zeg maar, de vriendschap. Misschien even op een lager pitje, omdat er geen tijd is van de een of de ander. Van de ene kant, van de andere kant uit. 7, ja, kan ook te maken hebben misschien met waarom er geen tijd is. Maar het kan ook te maken hebben met gewoon de metamorfose, diepe gesprekken. Als je dan die dan weer optelt, dan krijg je bij elkaar 31. En dat staat dan voor de zon. Dus dat is op zich ook wel een mooie kaart in de vriendschap. En wat betekent die kaart? Nou, dat is heel vaak dat eigenlijk de vriendschap goed zit. Dat die een vrolijke, goede vriendschap is. Je hoeft je nergens zorgen over te maken. Er kan wel even een stagnatie in het sporten zitten of wat dan ook. En dat kan. Als je even geen tijd hebt voor elkaar, weet je wel. Maar ja, als het goed zit, dan de vriendschap, dan kan dit kan gebeuren. En dan heb je nog de 4e tipkaart. Hoe kan je het allemaal zo leuk mogelijk maken? Nou, dan kan je dus deze doen. Dat staat voor zuiverheid. Deze staat wel andersom, maar daar hoef je niet echt naar te kijken. Dat staat voor dat je vertrouwen hebt in elkaar, dat je ook een roede vormt met elkaar. Een roedel. En dit is de kaart van dat je ook elkaar zeg maar op internet kan spreken. Je hoeft elkaar of op appen of weet ik veel wat, Facebook. Als je even geen tijd voor elkaar hebt, dan kan je altijd nog elkaar bellen. Nou ja, goed, er zijn al tal mogelijkheden om elkaar te zien. Deze staat vaak voor internet. Dus in feite is het zo van, even die stagnatie, maar die zuiverheid die blijft in de vriendschap. En de roedel, dus dat je bij elkaar hoort, dat blijft ook. En zorg daar gewoon voor dat je geïnteresseerd blijft in elkaars leven. En dat je op andere manieren met elkaar in contact komt. Dus dan tel je 30 op. Met 14. Verborgen kaart is 44. Maar bij de normaal, kijk, er staat wel ergens voor, maar doe er toch gewoon 36 van af. Want we gaan altijd vanuit van de niet de expanded Lenormand. Dus je trekt er altijd 36 van af. Dus 8 is lijkkist. Dus ik kan wel even, zeg maar even wachten op een nieuwe begin of een kans. Of in ieder geval dat het even niet, want het is gewoon even een tijd. Maar goed, even wachten. En dan doe je 8 en 16. Dat is dus 24 weer. Komt de 24 kaart, de hartskaart komt weer tevoorschijn. Teken even een hartje erbij. Dus dat is gewoon een goede vriendschap. Het komt allemaal goed. Dat is even van, als je gewoon puur, zeg maar, geïnteresseerd blijft in elkaar, dan kan het gewoon goed gaan. En dan heb ik nog even de laatste trekking. En de trekking kan je doen, en dat is ook op zich wel hartstikke leuk om te doen, is hoe is je relatie op het moment met je partner. Ja goed, dus vaak weet je wel hoe je relatie is, maar het kan ook zijn dat je het niet weet omdat je onzeker bent over bepaalde voorvallen die gebeurd zijn in je relatie. En dat je denkt, ja, maar
Oh, eens even. Ik wil er wel antwoord op. Want het gaat nu even niet zoals ik wil. Of ja, weet je kan allerlei oorzaken hebben. Dus dan gaan we nu een relatielegging doen. Ja, dan zijn we weer bij de laatste legging die ik nu doe. De 12 kaarten legging. En die kan je ook heel goed voor gebruiken. Echt heel goed. Dat is de relatielegging met je partner. Goed. Nou, ik neem aan even dat jij een vrouw bent. Als je een man bent, dan zitten er een paar kaarten bij die anders zijn. Maar ik ga even vanuit dat je een vrouw bent. Dit is een voorbeeldlegging. Dus hoe staat je partner tegenover je? Dus hoe op het moment. Nou, dan kan je een kaartje leggen. Dat is het doolhof. Het kan zijn dat je nog even elkaar op het moment even kwijt bent. Dat je even op zoek bent naar elkaar. Van, hey, wat gaat er gebeuren? Dat gaat vaak ook over het kompas. Gaat vaak ook over, zeg maar, dat je iets moet vinden. Hij staat nu wel zo. Het kan heel goed zijn dat het wel een stabiele relatie is. En waar er nog meer voor staat is deze. En dat is eigenlijk voor geluk. Dus je partner kan zeggen, oh ja, tof, ik heb een hele fijne relatie. Het kan ook zijn dat jullie net uit een diep dalletje komen. En dat je partner denkt, nou, daar ben ik heel erg blij om. Dat kan ook. Ja, dit kan een steun- en toeverlaatkaart zijn. Dit kan zijn dat je soms even elkaar weer terug kan vinden eigenlijk. Daar kan hij voor staan. In ieder geval is het kaart 43 en kaart 42. De grote Expanded Le Mans. 85 krijg je grotere getallen. Min 36, ja eigenlijk weet je dan al dat je 2 keer 36 hebt. Dat je moet, kijk, ik zal even uitleggen. Je hebt 85, maar het is heel groot, dan doe je 36 af. Maar dan weet je eigenlijk al, ja, daar hou ik toch nog meer dan 36 over. 5 min 6 is 9. En dan 7 min 4 is 49. Nou, dat klopt dus. Je houdt meer dan 36 over, dus je trekt weer 36 eraf. En dan ga je op 13. Nou, die staat vaak voor onschuld, fijne relatie, groei in de relatie. Dat is nummertje 13. En dus eigenlijk kan je ook zeggen als je 85 hebt, dat je er meteen 72, want dat is 2 keer 36, 72 ervan afhaalt, kom je ook aan 13. Dus de verborgen kaart is in dit geval 13. Dan moet ik even rekenen, maar de verborgen kaart van deze twee is 13, het kindje. Nou, dan doe je 13 plus 2 is 15. Dat is de beer en de beer staat voor vertrouwen, op iemand kunnen bouwen. Daar staat de beer voor. En dat is op zich ook een hele mooie kaart. Nou, dan ga je even kijken hoe jij zelf nu over de relatie van je partner denkt. En dan ga je ook weer op je intuïtie. De vos, 36. Dus eigenlijk dat je ook, het kan ook voor het geloof staan. Maar ook dat je gelooft in een zielsverwant kan die zelfs verstaan. En die staat nu even andersom. Maar dat staat vaak ook voor zielsverwant. Maar dan staat er ook nog vaak wel een zonnetje bij en een doodskist. Maar in principe, het staat wel andersom. Dus het kan zijn dat er op het moment wat emoties zijn in jullie relatie. Maar daar kom je ook alweer uit. Dus dan heb je nummertje 14. Dat is de vos. Dus dat is 14 en 36. Ja, dat is eigenlijk altijd 14. Want als je dat, ik zal het even doen voor je. Dat is 4 en 6 is 10. 1 onthouden. Dat is dus 1 onthouden. Dan is het 50 min 36 is 14. Dat is logisch, want die 36 kaart zit erbij. Dus als je een 36 kaart hebt, dan hoef je hem eigenlijk niet op te tellen. Want dan weet je al dat het gewoon 14 is. Ik hoop dat je me kan volgen.
En anders moet je gewoon maar even zelf proberen. Dan kom je er vanzelf wel uit. En dus de verborgen kaart is gewoon 14. Als je een 36 kaart hebt, omdat je die ervan aftrekt, is er gewoon een verborgen kaart tot 14. Dubbel, dus dubbel vertrouwen in je partner hebben. 32, die doe je. Optellen is 4 en 2 is 6. 1 en 3 is 4. 46 min 36 is 10. Oké, nou dat kan vaak wel betekenen dat je een breuk hebt. Ja. Er kan wel een breuk ontstaan in de relatie, of een tijdelijke breuk. Of even dat je denkt van time out, dat kan ervoor staan. Want vaak staat hij wel voor een breuk, op een of andere manier. Eigenlijk wel. Het is wel de verborgen kaart, maar toch. Ik zal eens even kijken of hij toch nog een andere betekenis heeft. Een call to action. Dus dan betekent van kom op even werken aan werkers aan de winkel. Betreft de relatie. Ja, dat kan. Maar vaak staat hij inderdaad wel voor een breuk, een tijdelijke breuk. Of van jouw kant of van zijn kant of even een time-out. Dat kan ook. Het is een voorbeeldlegging, maar ik zeg het er maar even bij. En dus als je de verborgen kaart van deze twee, dat is de 14. Het voorsje. En dan doe je deze tel je ook bij elkaar op. Ja, en dan kom je aan 46 min 36 is 10. Dus de verborgen kaart is wel de 6. Dus het kan wel even zijn dat er iets opgelost moet worden. Nou, dan heb je dus hoe gaat de toekomst? Nou, minder stress. Gelukkig. Dat is mooi. Nou, dit kan ook alweer betekenen van de emoties. De emoties die je hebt, die komen ook weer in orde. Maar er komen wel emoties bij kijken, net zoals deze kaart. En dan de zorgen die je hebt, die hier zijn, die worden opgelost. Het zal wel even pittig worden, maar het wordt wel opgelost, want de kaart staat andersom. Dus dit is niet wat het lijkt wat het is. Het is niet wat het lijkt wat het is. Het komt allemaal goed, deze. De meest belangrijke kaart is altijd de eerste kaart, dus de stress zal worden opgelost. Nou, als je dat dan weer bij elkaar optelt, is 11 en 40 is 51, min 36 4 is 15. Nou, dan komt er weer, de beer komt weer tevoorschijn. Heb vertrouwen, het komt gewoon goed. Dan doe je de 21, die doe je erbij optellen. Dan is het 36. Nou, dat kan betekenen einde, maar dat kan ook betekenen een nieuw begin weer. Dus heb vertrouwen, heb geloof in dat het goed kan komen. Zo, dat waren ze. Dus de verborgen kaart is 15, de beer. Heb dat vertrouwen. En 36, dat is het kruis. En dat is ook vaak, dat is deze jongen. Van, het kan ook weer allemaal goed komen. Maar het zal wel even pittig worden. Maar het komt weer goed. Ja, dan heb je de laatste kaarten, dat zijn de tipkaarten. Nou, 6 betekent is de wolk. Het komt allemaal in orde. Achter de wolken schijnt de zon. Dat zijn de tipkaarten. Dit is, je maakt ergens korte metten mee. Als die andersom bij mij ligt, dan is het dat de partner korte metten met iets maakt. Maar dat geldt dus voor hoe ik hem leg. Je moet even voor jezelf kijken hoe vaak je hem legt. Of dat ook voor jou zo geldt. Want bij heel vaak is het bij andere mensen andersom. Maar bij mij heb ik gemerkt, als ik hem zo, dan is het dat ik er zelf korte metten mee maak. Ligt hij zo, dan maakt mijn partner met iets korte metten. Goed. Dan heb je deze. Maak je geen zorgen. Er komt ook niet voor verandering. Maak je daar geen zorgen voor. Deze is kordaat. Iets kordaat beslissen voor jezelf.
En achter de wolken schijnt de zon, dat is dus 6. En 10 is, nou ja, goed, dan tel je dat bij elkaar op, dat is 16, dus dat is eigenlijk alweer de ster, dus dat komt allemaal weer in orde. En als je dan, dus 6 en 10 is de verborgenheid is 16, dan tel je daar 17 bij op. En dan de verborgen kaart is 23, dat zijn de muizen. Dat betekent niet piekeren, wees niet angstig, het komt in orde. Ja, dit was de relatielegging. Ik hoop dat jullie hem leuk hebben gevonden. En dat je er ook heel veel aan hebt gehad. En dat je daar ook weer mee kunt. Het is een 12 kaartenlegging. Anders dan anders. En misschien dat je denkt van, nou, ja, wel een toffe legging. Weet je wel, wat mijn partner denkt, wat ik denk. Als je het in het begin doet, neem het toch een beetje met een korreltje zout. Want ja, dan kan het dat het niet helemaal klopt natuurlijk. Moet je nog net beginnen met kaartleggen bent. Dan kan ook dat jouw emoties te veel in de kaart komen. En dan kloppen de kaarten sowieso niet. Dus dat is wel handig wat even. Ja, dat is ook eigenlijk door schande worden. Als je vaak kaarten legt, kom je eigenlijk niet zo vaak uit. Ja, dan weet je op een gegeven moment van, nou, ik kan beter door iemand anders laten leggen. Ja, weet je. Maar ja, je moet er eerst zelf lopen om het eerst zelf te ondervinden. Maar deze kaartlegging is heel erg geschikt voor relatievragen, vind ik zelf. Voor vriendschapleggingen, daar is hij heel erg geschikt voor. En voor werkleggingen vind ik hem ook erg geschikt. Ik denk dat hij minder geschikt is voor financiële leggingen, want ja, daar hoef je er is geen partner bij of zo. Ja, misschien wel in je werk, dan zou je het wel weer kunnen doen, maar ik heb het zelf nog niet gedaan. Maar kijk even voor jezelf of je dit wat vindt. Ja, dit kan echt wel een hele goede bijdrage leveren aan hoe je normaal de kaarten legt. Nou, heb je nog een vraag? Stel hem hier beneden en ik hoor het vanzelf alweer.